Mijn naam zegt maar weinig, mijn leeftijd geen zier. En waar ik vandaan kom, dat weet niemand hier. Ik leerde en speelde op groene gazons, de wet van het land en het God zij met ons. Ooit jaagt al een boekje, vertelt het zo goed. Bataven in boomstam, Romeinen te voet. De Noormannen kwamen in schepen naar ons. En het land was nog jong en God was met ons. De Spanjaard de Geus, de 80-jaar strijd. Na lange bezetting werd Alkmaar bevrijd. De namen van helden gebeiteld in brons. Met op hun musketten, het God zij met ons. De oorlog van 1914 brak aan. Ik heb nog niet begrepen hoe die is ontstaan. Gewonden en doden en bloed en tampons. Maar je kon ze niet tellen, want God was met ons. Nog nauwelijks hersteld van Wereldbrand 2. Doet Duitsland met ons als bondgenoot mee. En ondanks de kampen, de moorden, pogroms, is er toch nog in Duitsland een God zij met ons. Ik heb moeten leren de Russen te mijden en de volgende oorlog hen te bestrijden. Te vrezen, te vluchten voor hun bataljons en het braaf te aanvaarden, want God is met ons. Eén druk op de knop en een wereldwijd schot. En voor je het weet, is de mensheid kapot. Rakettenreactors en cyclotrons. En nooit vragen stellen, want God zij met ons. In donkere uren bedacht ik al dus dat Jezus verraden werd door een kus. Maar als ik dan peinzend het voorhoofd frons, kende Judas dan ook het God zij met ons. Dus als ik nu eindig, een beetje benijd, mijn hoofd vol met woorden, mijn zinnen verward, de volgende oorlog ben ik nu reeds moe. En als God dan met ons is, laat hij die niet toe. En als God dan met ons is, laat hij die niet toe.